ambtenaren gaan wij beantwoorden in de vorm van een Oscar-uitreiking. En die Oscar gaat over een hele bijzondere film. Dat is actie, tragicomedie, The Refusal of Public Worker Part 2. En het is een hele bijzondere Oscar-uitreiking. Het zijn namelijk drie Oscars waar je normaal gesproken niet echt een Oscar voor krijgt. Dat wil ik dus ook aan jullie vragen. Ik wil voor jullie drie momenten waarvoor je een Oscar zou kunnen verdienen, die heel ongewoon zijn. Dus een Oscar voor de beste... Seksscène. Beste seksscène. Nog eens. Meest gay handgebaar. Meest gay handgebaar, ja. De beste afwas. De beste? Afwas. De beste afwas. Wauw. We hebben de beste seksscène, uiteraard. Beste gaye handgebaar en de beste afwas. Ik wil aan Matthijs, die stiekem een extra stouter is. Nee! Dit is het niet! Ik ben onthuld. Wil ik vragen, Matthijs, of je ons wil helpen in de volgende scène? Oh, ik heb niet opgelet eigenlijk. Nee. Maar jij gaat mij zo interviewen over de Oscars. Ja. En heb jij, kan je ze nog herhalen? Nee. We hebben drie Oscars, Matthijs. Eén Oscar voor de beste seksscène. De beste seksscène. Een Oscar voor het beste gaye handgebaar. Beste gaye handgebaar, ja. Oscar voor de beste afwas. Beste afwas? Wat doen wij dan? En tot hier! Wat was het derde? Ja, dames en heren, ik vind het ontzettend leuk dat u weer heeft afgestemd naar mijn filmprogramma. Ik heb een regisseur van een film, ja, ik vond het een moeilijke titel, maar ik heb wel onthouden dat het deel 2 was. Dus ik haal haar erbij, want het is een vrouw. En wat voor vrouw, je mag best joelen als ze opkomt. Hier is Jeanetteke. Jeanetteke. Ach, wat leuk dat je hier bent. Ja, voor alle mensen die net als ik de titel wat moeilijk kunnen onthouden, mag u het nog één keer noemen. Mijn film heette natuurlijk The Refusal Public Worker Part 2. Ach ja, och, dat is zo schitterend. En ik vond deel 1 vond ik al heel knap, want de actie gaat op een gegeven moment over in een liefdescène. En ik vind deel 2, die begint op een heel gek moment in het verhaal. Vertel er maar zo. Nou, het is natuurlijk een vervolg op deel 1. Ja, dat is meestal zo. Het was zo'n succes, maar het verhaal was gewoon nog niet af. Dat merkte alles. Mensen schreven brieven, het verhaal is nog niet af. Nee. Het verhaal is nog... Want je had Johnny natuurlijk de hoofdpersoon. Johnny de hoofdpersoon, ja. De weigerambtenaar, die heilig gelooft in het weigeren van het laten trouwen van mensen die van elkaar houden. dat verhaal was gewoon nog niet af. Johnny, daar zat nog meer in. En dat heb ik eruit gehaald in de volgende scène, waar ik ook... Ja, u heeft een Oscar daarvoor. Ik heb daar een Oscar voor de beste afwas. En dat was ontzettend moeilijk om afwas in dat grote thema te proberen. Maar wat wilde u daar met die afwas zeggen, precies? Nou, eigenlijk wat je, als je goed naar de scène had gekeken, geen kritiek, hè? Het is de symbolische ondertoon. Johnny is aan het afwassen, maar wat wast hij af? Twee vuile was. Ja, hij wast. Twee kopjes. Dat is tegelijkertijd, hoe lekker de klingen die klonken in elkaar. En daar moesten we heel diep over nadenken. Maar als je goed kijkt, de tekerheid waarmee dat gebeurt, laat zien dat er in Johnny, op onbewust niveau, toch wel degelijk een soort van ruimte bestaat. Nou. Misschien gaat hij wel een keer niet weg. Vervolgens stond er nog een boel afwas. Ik kan mijn handen rimpelen. Echte vent. Ik zet hem even freeze en ik zou graag willen dat we dit moment even in slow motion verder gaan beleven. Want dan zie je van volgens mij echt wat je bedoelt. En net op die kopjes. Net op die kopjes.
Super lessen. Ja, we zien Johnny echt van de andere kant. Ja. En tot zover. Nu wel de essentie. Ja. Nou, zit er echt op Tessel. Ja, Oscar, natuurlijk, dat kan niet missen. Ja. Maar vervolgens zitten we dus ineens, pats, boem, in een heel andere locatie. Leg eens even uit hoe dat kan. Nou ja, goed. Ja, de seksscène natuurlijk. Ja. Maar het gekke is, in deel 1 hebben we de persoon met wie je seks heeft, hebben we nog nooit gezien. Dat klopt. Komt op een hele gekke manier komt hij uit de lucht van. Ja. Dat wilde ik hier eigenlijk ook bereiken, door heel abrupt van de afwasscène, bam, naar de seksscène. Nou, ik zou zeggen, je hebt er een Oscar. Nou, het was de eerste keer dat er een Oscar voor uitgegeven werd, maar hij was absoluut meteen voor jou. Ja. Ja. We gaan het zien. Ja. Die gram, de manier waarop dat binnenvalt, haha, hou je vast, hè. Hij ging snel, hoor. Ik had het idee dat onze kijkers dat ook... En let u vooral op, dames en heren. Knipper niet één keer met uw ogen, want dan mist u dit moment. En daar gaan we weer. Henk! Johnny! Ik ken je nog uit deel 1. Ja, dit was een gekke zin dat je niet weet. Ik was figurant. Maar ik stel zo die show. In minuut 55. Ja, dat klopt! Dat klopt! Oh, wat ben jij ingenieur! Ja. Bij de telefooncel. En ik zag je spelen. Ik heb de regisseur omgekocht. Dat je dit erin hebt laten zien. Johnny. Ik kan niet weigeren, maar wil je met mij een kopje liggen? Ja. En dan spoelen we even nu door naar de echte dampende seksscène natuurlijk nu even. Oh, Johnny. Een liedje over mij. Hey, vrienden, zit er op. Kom op. Ja, dat is weer die dubbele laag. Die dubbele laag, ook zelfs in de seks. Want wie je ziet is duidelijk hier in het gezicht. Toch het genot van Johnny. Maar kijken we heel goed naar de stand van zijn ogen. En zien we toch nog een soort van vertwijfeling. Moet ik dit wel doen? Dat is wat ik eigenlijk tot op het laatste moment in deze film wil vasthouden. Die tweestrijd in Johnny. Maar bij de laatste scène... Ja, we gaan nu even heel snel door naar de allerlaatste. We hadden natuurlijk dat meest gay handgebaar. Hij was natuurlijk zo ontzettend weigerachtig, maar op een gegeven moment moet hij eruit. Het meest gay handgebaar. Wat ik zo fantastisch vind van deze scène, en dat is iets waar je als regisseur alleen maar van kan dromen. Hè? Je zet het op papier, want dat spelers dat zo fantastisch oppikken. Een heel mooi moment. Henk maakt op een gegeven moment het fenomenale gay handgebaar, die zo gay is, dat er gewoon iets breekt in Johnny. Op dat moment... Pakt Johnny een ukulele, God mag weten waar hij vandaan komt, en begint een ode te spelen aan Henk. Ja. Oh. En dat is het, de grand finale. Ja, ik zou zeggen, laten we er niet meer over praten, maar laten we het vooral zien. Lieve Henk.
Je bent zo'n mooie vent. Ook al is het verkeerd. Je hebt het nu verkeerd. Hij neemt me mee. Hij neemt me mee. Alsjeblieft, hij neemt me mee. Ik ben zo gay. Zo. Ik krijg de rug van een meisje. En extra stout.